Ladies and gentlemen, given the complementary comparative advantages India and Suriname have, with India having the expertise and vast experience in the field of traditional systems of medicine, and Suriname the keen interest to develop Ayurveda and natural resources, there is a huge potential for both countries and the private sector to work together and explore new vistas of cooperation and collaboration for mutual benefits. With this, I once again thank you all for coming to this event. Thank you. Ayurveda, I will not restrict to my speech only about Ayurveda. The overall vision, overall initiatives of the Government of India to promote traditional systems of medicine in our country, which are the medical systems that we are practicing, and how we are making the interventions in the public health, and what are the challenges, and how we are actually overcoming the challenges, and how we are going forward, so that what kind of interventions which can be adopted to this particular environment, where there is a lineage of the culture, where there is a environmental similarities, where there is understanding about various living conditions, and where there is a onslaught of the non-communicable diseases, whereas in India also having the same platform as far as the non-communicable diseases are concerned. So in this context, there are a lot of similarities are existing between our countries, and there are a lot of scope for incorporating the strength of Ayurveda for any of the public health challenges that your country is facing. India heeft ook heel lang gevochten. India fight thousands of years to get the Ayurveda on the same place what they have now. En nog steeds vechten ze, want allopathie is te veel daar. De Engelsen hebben te veel overheerst daar. Hier hebben de Nederlanders te veel overheerst. En dat moeten we natuurlijk gaan veranderen. Maar natuurlijk moeten we niet in cognacflessen en dat soort toestanden hebben. We moeten alles. We hebben onderzoekers die op een hoog niveau onze kruiden kunnen onderzoeken en eventueel kunnen exporteren. En dat is eigenlijk de bedoeling van onze coördinatiegroep, dat we niet alleen de kruiden gaan verpakken en op de markt gaan verkopen, maar het is een totale industrialisatie. Dat is de bedoeling eigenlijk. Geachte participanten aan de viering Ayurveda dag in Suriname. Ik ben enorm verheugd met het feit dat Suriname de Ayurveda dag voor het derde opeenvolgende jaar gevierd wordt. De erkenning van de Ayurveda geneeskunde neemt wereldwijd snel toe. Getuigt het feit dat er elk jaar in steeds meer landen de Ayurveda dag gevierd wordt. India heeft een sedert mensenheugenis lange traditie van heiligen en kluizenaars die de eigen inheemse gezondheidssystemen ontwikkeld hebben, zoals Ayurveda, Yoga, Siddhi of Siddha. Over de tijd heeft India natuurlijk ook met verschillende beschavingen samengewerkt en ook andere systemen van geneeskunde geassimileerd. Al deze systemen waren gebaseerd op de filosofie dat alles gelukkig moet blijven en dat iedereen gezond moet blijven. Men zegt wel, sarve bhavantu sukhina, sarve santu niramaya. Ayurveda wordt over het algemeen gedefinieerd als, hoe zeggen we in het Engels, the science of life, door Ayush, het leven, en de weet komt van kennis, maar je zou het kunnen in de brede zin als wetenschap kunnen beschouwen.
en vertalen. Dit betekent dat de gezondheid in evenwicht is wanneer alle 3 doshas, dat is de dosh, sommigen zeggen doshas, oftewel de bio-energieën en agni, vuur, oftewel de metabolische processen in evenwicht zijn en alle uitscheidingen in goede orde zijn. Wanneer de atmen, oftewel de ziel, zintuigen, mannen, oftewel het intellect, in harmonie zijn met interne vrede, wordt swasthya, oftewel optimale gezondheid bereikt. Laten we het volgens Ayurveda bereiken van optimale gezondheid vergelijken met de definitie van de Wereldgezondheidsorganisatie, de WHO, die zegt: gezondheid is een volledige staat van fysieke, mentale en sociale welzijn en niet alleen de afwezigheid van ziekte of beperkingen. U ziet dat dus de principes van die tientallen eeuwenoude Ayurveda sterk overeenkomen met die hedendaagse definitie van gezondheid zoals de Wereldgezondheidsorganisatie dat propageert. Gezondheid is de volledige staat al dus van welzijn en niet alleen de afwezigheid van ziekte. Ayurveda is een holistische, daarom ook gezien vaak als een holistische, alomvattende gezondheidsbenadering. De Ayurvedische dagelijkse planning helpt een vrede en harmonie in het leven te brengen. En Ayurvedische dagelijkse levensroutines zijn bedoeld om de totale gezondheid van mens, zowel mentaal als fysiek, te verbeteren. Wat zijn de grote gezondheidsuitdagingen, zou u zich nog kunnen afvragen, waarmee de wereld vandaag wordt geconfronteerd? Want die wordt natuurlijk heel veel. Deze uitdagingen zijn makkelijk te categoriseren voor de mensen die ingewijd zijn als de niet overdraagbare ziektes, maar de levensstijlgerelateerde aandoeningen zoals hypertensie, diabetes en kanker zijn de grootste gezondheidsuitdagingen geworden. De WHO schat dat in niet overdraagbare ziekten elk jaar ongeveer 38 miljoen mensen doden en bijna 3/4 van de doodsoorzaken ten gevolge van niet overdraagbare ziekten. Let wel dat van 28 miljoen van de totaal 38 miljoen mensen in landen met lage en middelinkomsten. Ayurveda biedt oplossingen bij het voorkomen en beheren van deze ziekte. Je zou kunnen zeggen beheersen in een zekere zin. De tientallen eeuwen lange traditie van heiligen en kluizenaars, zouden we zeggen de yogis, de rishis, die de Indiase systemen van gezondheid gecreëerd hebben, uitgezocht hebben, zoals Ayurveda, Yoga en Siddha, geloven in een harmonieuze relatie met de natuur. De gezondheidssystemen proberen evenwicht te scheppen en gezondheid te behouden door milieuvriendelijke en het duurzaam milieuvriendelijke uit de natuur te betrekken en het betrekken van de geneeskrachtige kruiden. Helaas is het echt potentieel van Ayurveda, evenals de traditionele geneeskunde in Suriname, onderbenut. Dat vanwege vele redenen. De belangrijkste is vanwege onvoldoende nauwkeurig wetenschappelijk onderzoek en de bezorgdheid over standaarden en kwaliteit. Zie hier de ruimte voor onze wetenschappers. Voor onze wetenschappers voor onze eigen wetenschappers om zich te positioneren op de internationale wetenschappelijke onderzoeksmarkt, maar niet synthetische natuurgeneesmiddelen. Als deze problemen goed worden aangepakt, weet ik zeker dat Ayurveda en onze eigen traditionele medische systemen oplossingen kunnen bieden voor veel gezondheidsproblemen. Samen met India kan Suriname, gegeven onze rijke flora en kennis van natuurgeneeswijzen, een leider zijn in het ter beschikking stellen van betaalbare holistische gezondheidszorg voor de wereld. Wat kunnen we doen? En wat doen we om deze problemen aan te pakken? Onze regering zet zich volledig in voor het bevorderen van Ayurveda en de traditionele medische systemen. In 2014 hebben wij aftastende gesprekken met India gevoerd over hoe wij samen invulling kunnen geven aan het ontwikkelen
van de traditionele medische systeemindustrie in Suriname. Begin 2017 heb ik dus de gesprekken, en die gesprekken met Prime Minister Shri Narendra Modi, tijdens mijn bezoek in India dat voortgezet. Het standpunt van premier Modi is in de Indian Express gepubliceerd en daar zegt hij: Suriname can scale up to develop as an Ayurveda capital of Latin America. Dat zei hij. Wij voegen de CARICOM-landen erbij. In juni van dit jaar is de president van India, zijn excellentie Ramnath Kovind, op staatsbezoek geweest. Een van de eerste stappen die Suriname samen met India aan het voorbereiden is de instelling van een bijzondere leerstoel Ayurveda aan de Anton Universiteit van Suriname. Dit omdat wetenschappelijk onderwijs en onderzoek op de basis zijn van elke duurzame ontwikkeling. Het waarborgen van die milieuvriendelijk verzamelen, telen, verwerken, verpakken, distribueren en verkopen van de in Suriname uit medicinale planten vervaardigde medicinale producten, vanuit het ministerie van Gezondheid handhaving van kwaliteitscontrole op al de vervaardigde Ayurveda traditionele en homeopathische producten vereist constante wetenschappelijk onderzoek en begeleiding om de duurzaamheid van de in Suriname groeiende en beschikbare medicinale planten te waarborgen. Ook zal de huidige wetgeving aangepast en verruimd moeten worden, willen wij de nieuw te creëren industrie in Suriname tot wasdom brengen, waarbij tegelijkertijd ook alles aangaande intellectuele eigendom keurig geregeld wordt. Om de geloofwaardigheid van de kennis en de vaardigheden van traditionele medische systemen en de deskundigen eromheen te garanderen is een regeling voor vrijwillige certificering van deze deskundigen noodzakelijk. Onze traditionele medische systemenbeleid is gericht dus op het in overeenstemming brengen daarvan met de in 2014 tot 2023 traditionele medische systemen strategie van de WHO, dat door 192 landen die lid zijn van de WHO voor uitvoering goedgekeurd is. Moderne systemen van de geneeskunde hebben sterke en doeltreffende diagnostische hulpmiddelen waarmee ze ziekten kunnen screenen en vroegtijdig kunnen detecteren. Het gebruik van technologie in de gezondheidszorg heeft de potentie om belemmeringen voor de toegang tot zorg te verminderen en ons inzicht in ziektepatronen ter verbetering te geven. De WHO-strategie bevat methoden voor het benutten en de potentiële bijdrage van traditionele en complementaire geneeskunde aan gezondheid, wellness en persoonsgecentreerde gezondheidszorg. Wat wij in Suriname aan het doen zijn, is het combineren van, je zou zeggen, het beste uit het Westen met het beste uit het Oosten, met het beste uit Suriname. Dus ons beleid is die synthese van alleen het beste uit het Westen, het Oosten en het beste uit Suriname. Ambassador Mahendra Singh Panyal, in closing, on behalf of the government and the people of Suriname, I congratulate the President of India, Shri Ramnath Kovind, and the Prime Minister, Shri Narendra Modi, and the people of India with the 2018 Ayurveda Day celebration. I wish everyone gathered here today a successful exchange of knowledge about today's very important medical lectures.